Ik zit hier met Inge Klein-Gunnewiek. We zitten in de ondernemersfabriek in Ulft. En we hebben net afgesproken, Inge, dat we Open Podium samen gaan organiseren. Open Podium Achthoek. Ja, klopt. En wanneer is de eerstvolgende? Nou, dat zal in september zijn in Winterswijk. Ja, en dat is eigenlijk de bedoeling dat ondernemers uit de regio Winterswijk, ja, dat die daar zeg maar een presentatie gaan geven. Ja, inderdaad. Er is ruimte voor een aantal ondernemers. Die kunnen zich daar presenteren met hun bedrijf. En daarnaast hopen we natuurlijk op veel toeschouwers. Ja, want we hebben net korte plannen besproken, want Winterswijk is dan een plaats en we willen ook nog de Achterhoek in, ja, zeg maar. Ja, een Achterhoek-tour, dus Ruurlo staat op het programma. Ja, inderdaad. Zutphen. Klopt, Doetinchem, Eibergen. Ja. Ja, inderdaad, de Achterhoek door. Ja. Ja. Nee, en wat is volgens jou het grote verschil met een open koffie? Nou, met name ook iedereen die komt presenteren, dus daarnaast de bedrijven hebben natuurlijk een mogelijkheid om een presentatie te geven, maar om toch alle aanwezigen inderdaad even op een screen te laten zien wie is er en wat doen ze. Dus dat betekent dat iedereen toch eigenlijk een minute of fame krijgt. Ja, het is een meer effectieve manier zeg maar om kennis met elkaar te maken en te kijken, ja, wat je voor, ja, elkaar dus, kunt, ja, betekenen. Want dan weet je al inderdaad wie is er en wat doet diegene en wie zou interessant kunnen zijn voor jou. Voor jouw netwerk. Dus dan kun je makkelijker kennis maken na de presentaties. Ja, moeten we daar alleen nog het glas champagne heffen op de oprichting van Open Podium 8. Ja. en we zien ze graag in september, tenminste de ondernemers, zeg maar, op de, ja, de tweede Open Podium 8. Ja, we kijken ernaar uit. Winterswijk, ja, september. Ja, dankjewel Inge. Ja, graag gedaan.